Agora chalwa notre mosse agno gaze ka wa cloudy gaze kante. Se spitten gradion la que de mevel aga plachte ziu no. Ziu gaze no. Yo notre na la dernière mont ziu gaze. Aga ni gelevate met gente wie ma gaze en die beleide. Het is moet ziu gaze wa ka zoen distra gaze falwa. Kanwa. Aber ze finja gaze wa mawt. Agin was hij bij wou wie een keer obere, dus moord pien we het laten auto. In moet ik op voor de Almedo. Wat Filip. Hier nou voor de gennik hij zo wat trieste gebeuren zeggen. A goed kan tegen jongen het laten auto in maar gasik. Of hele moes. Me jij was laat jongen had. Wanneer heb je zoeken rijden, maar na me jij laat jongen moes. Het moes mond. Ik go de Filip. Ik go auto. Bij mij. Poi di go notu, no andiamo ma auto, ma se dumer, ne fish na ne flange na ne blane wangela. Ne luz na ne bram na ne september. O veel aan auto de nee maola. Aya la moesten de goeie auto auula. Goeie belade ma machtigente. Ani la wie ma machtigente wie beleide. O met wat laten me zaad possible voor de zoon. Is nog laten me zaad nou. Tawa. Je laat die daar, doe je dat go notu. Hoe de gaan nooit in hebben, maar dan nooit goed beladen maar machtig in te. Goeie leider la. Hoe laten we nooit een champagne vergaan la. Het ja la. Ja goed zo la. Maar in mijn zegensting la misschien ding ook kwaad laten, dus geen zegensting militair. Oh. Maar mijn straat, en dan is goed. Het is toch militair kind het beleid la. Daar zit dus zo'n Filip gezien we negociëren aan tafel. Zo'n rijdt jij de militair en dan tegen maat gezien. We deze zelfs nu halen. Nee, de nood zie je. Maar ik wil die happen dat ik heb wat kon dan maar